Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan gezien. Corruptieschandaal is taboeless. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Sweet konaini ina datra oso paramaribo. Disna presi pe yukan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hi srevi tawe ko nanga u egi siki wagi komitio. Te abu fanuru you can kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Cultuur TV, Alston Sanayong is signing in en vandaag zijn we hier in het partijcentrum van de NPS waar ze in verband met Kitty Kotti een braderie hadden. Want masa bij want nyansani, maar ook toe want masa bewanser want tweedehands krosi, maar ook in de band van Kitty Kotti hun anisas etc. En nu zijn we rond, laat me even zien, 6 uur tijd waar ze een beetje gaan dansen. Ze gaan de voeten losgooien. Maar u weet, Cultuur TV, we zijn op locatie om alles rondom Kitty Kotti een beetje voor u in beeld te brengen. En zoals u ziet, dan ben ik hier in stijl van Musi Issa, niet te vergeten. Onze waardige sponsor voor onze kleding in het jaar 2024. Kitty Kotti reportages. U ziet het, ik voel me heel heerlijk. Ja, ik voel me lekker in mijn vel. Ja, met firmi sweetie, met in het Nederlands letterlijk heerlijk. Is dat toch met firmi lekker in mijn kostuum. Want weet je, het gaat om de negroïde ras. En wanneer je over de negroïde ras hebt, dan heb je ook een kostuum. En laat me u iets vertellen. Zoals u hebt als de mensen in Afrika, dan kan ik me snappen waarom de mensen in Afrika altijd zo mooi aantrekken. Weet je, het doet je heel goed aan mij op je jeje, aan mij op je krakti. En dat is eigenlijk een stukje cultuur
wat je meeneemt. Weet je, dus ik zou zeggen, voor al je kledingsoorten, je stoffen die je wilt hebben, moet je terecht zijn bij Musi Issa aan de Zwarte Oeverbrugstraat. En Musi Issa is niet alleen maar kroos, die zijn niet leksadisma etakier, stoffen, maar ze hebben ook een ware huis. Heel groot. Je gaat de trap op met de lift. Ze noemen dat een roltrap, ga je naar boven, waar je terecht kan voor je meubels. Daar hebben ze bankstellen, kortom alles wat je nodig hebt. En niet te vergeten al de andere sponsoren van Kulturu TV, many shout-out. Ja, huisartsen, spoedpost, Toko, Tamka Slijterij, allemaal de waardige sponsoren van Kulturu TV. Maar laten we even een gesprek gaan voeren met de mensen hier van de NPS. Dat is maar ik denk van Kitty Kotti. Komt u maar mee. En u ziet het, als u zo kijkt, dan wat heel belangrijk is voor ons is naar de mooi kostuum van Kitty Kotti. En u ziet het, en we gaan een beetje met de mensen praten hier zo. En dat is heel belangrijk. En volgens mij kom ik weet niet als ik voor het eerst in het Parseicentrum kom van de NPS. En we zien hier twee heren staan. Goedemiddag. Hoe gaat het met u, meneer? Alles rustig? Met Gods wil gaat met mij rustig. Ja. Dus ik heb reden om God te danken. Yes, u bent een beetje Kitty Kotti hier komen vieren in het partijcentrum. Ik ben niet komen vieren. Mijn vrouw is verantwoordelijk, mevrouw Demon, van dat orgaan. Is belast met de organisatie. En dan begrijp je dat je als partner komt om te ondersteunen. Ja, tuurlijk. Discipline van hem. Ja. Het zijn mensen met wie je bezig kunt zijn. We hebben steeds een aantal dingen kunnen doen in dit land. Wij zijn niet de geweldigen, maar we weten wanneer het erom gaat. Ik ben minister geweest van Natuurlijke Hulpbronnen. Oeh, wat is uw naam? Franco Rudy Demon. Franco Demon! Ai, dat is Abi. Hoe gaat het met u? Met mij, met Gods wil, gaat het goed. Gaat het goed. Wat betekent Kitty Kotti voor u, meneer Franco Demon? Kitty Kotti Ja. is een denken, een handelen, noem maar op, dat plaatsvindt op de dag van Kitty Kotti. Kitty Kotti, Sapsana Kitty Kotti toch, waarbij mensen toen Katibo hebben moeten ondergaan en al dat soort dingen. Met geweld en met pijn en... ja. En wanneer jij dan de mogelijkheid hebt om dat moment voor de mensen weg te vagen, dan moet je het doen. Want het is niet goed. If je leert als korosrafting, brada de sapfa desba, de voorouders vie, en het rasma bij Pina. Want ze waren ondergeschikt aan mensen die niet wisten wat ze moesten, hoe ze de mensen als mensen zouden moeten behandelen. Ja, en voelt u Kitty Kotti echt gisteren of zijn we nog, blijven we nog steken aan het verleden? In het verleden. Het is belangrijk dat de mensen zelf beseffen dat slavernij niet iets is dat voor mensen bestaat. Gebruik je like dotsani. Ja. Maar zijn we er overheen, de gemeenschap? Ik zeg de mensen die dat hebben doorgemaakt en die hebben gezorgd dat dat ding kwam, dat zij moeten beseffen dat God niet wenst dat mensen worden behandeld als doodsan. Ja. Dat moet men beseffen. Als je mensen gebruikt om wat arbeid te verrichten, laat het menselijk zijn. Ja. Wat is uw boodschap tot slot naar de samenleving in verband met Kitty Kotti? Dat men beseft dat Kitty Kotti een aangelegenheid is dat nooit meer in Suriname mag terechtkomen, waarbij mensen worden mishandeld, worden gebruikt om allerlei vuil werk te doen. Ja. Als het hun was, zouden ze dat goed vinden. Ja. Wanneer je met dat idee loopt, dat Minau en Libisma, dan kan je nooit mensen gebruiken om rotzooi op te ruimen. Het is niet voor de mensheid. Is niet voor de mensheid, echt niet. Nee. Dank u wel, meneer Franco Demon. Het was waar genoegen om weer met u te praten. Dat is zo, broeder. Abong, anytime die heb niet van Odo. Want ik zeg, ik heb altijd gewerkt. Ik ben minister geweest van Natuurlijke Hulpbronnen. Maar ik heb er nooit
een rommel van gemaakt. Ja, ik ga uw telefoonnummer nemen, dan kunnen we ook eens een luchtig gesprek voeren over natuurlijke hulpbronnen. Yes. Yes. Zodra je Frank de tijd hebt, ik ben een burger die zijn bijdrage in deze gemeenschap heeft geleverd. Dus ik zeg, mijn zoon is ingenieur. Ja. Giuliano, ken je? Ines, mijn dochter, was directeur hier bij het landbouwkundig centrum daar in de bocht. Van dingen. Het zijn mensen die school hebben gehad van hun ouders. Ja, dus aan de zomaar. Ja. Maar Biggie Memre, sapsa dat u toch? Ja, Biggie Memre. Biggie Memre, dat wordt dat joh, nee, ik ben de eenvoud zelf. Ik laat niet met me lullen. Ja. Ik laat niet met mij zollen. Dat nee. Nee. Thank you meneer Deymon. En u hebt hem gehoord hier zo, ex-minister Franco Deymon van Natuurlijke Hulpbronnen. En u hoort het, er is ook wat muziek hier zo. En je ziet de jongeren zijn ook hier zo goed vertegenwoordigd. En het is belangrijk dat we in beeld brengen de mensen met mooie kotos. Ziet u daar zo? Nee, ze wil niet in beeld. Ja. En u begrijpt, laten we even kijken. En u ziet het hier zo, de sfeer. En u ziet het hier zo, de mensen zijn gezellig hier zo aan het genieten. En laten we aan deze kant om te kijken wie we allemaal nog kunnen pakken om te vragen hoe het gaat hier zo met de mensen. En u ziet het hier zo, een paar mensen hier zo, de mensen in hun mooi kostuum. En laten we even kijken hier zo. Goedemiddag, Cultuur TV. Jullie zijn lekker aan het camera van deze kant. Jullie zijn lekker aan het verkopen. Jawel. Wat verkopen jullie? We hebben Surinaamse wijn. We hebben wijn van fruit, groenten, lianen, kruiden. Dat is wat we hier hebben. En we hebben ook testen. Dus als het onbekend is, mogen de mensen proeven. Op zijn Surinaams? Helemaal. Wat betekent Ketty voor jou? Nou, afschaffen van de slavernij. Iedereen is vrij en doet zijn eigen ding. Is dat wel echt vrij, vind je? De mens maakt zijn eigen vrijheid. Ja. Jij bepaalt dat zelf. Ja. En denk je dat we er overheen zijn? Over dat van de slavernij, wat de anderen met ons hebben gedaan, onze voorouders? Nou, niet iedereen. Je hoort het soms nog dat men nog ermee zit en het ook meebrengt. Ja. Thank you, ik zou zeggen geweldig en geniet ze. Dankjewel. Yes. En u hebt het ook hier gehoord van de oude generatie. Goedendag mevrouw. Hoe gaat het met u? Alles rustig? Rustig, meneer. Mag ik een vrij pastige vraag stellen? Hoe oud bent u? 86. 86. En ik ga u zeggen, uw kostuum is heel mooi. U ziet het hier zo, cameraman. Heel mooi kostuum. Is het zelf door u gemaakt? Ja. Is het zelfs door u gemaakt? Nee. Ja. Dat hier is al 26 jaar. 26 jaar. Zo. Mooi man. Wat betekent Ketty Kotti voor u? Wel, wat zou ik zeggen dan? Voor mij is het heel wat. Maar jammer, van Toki. Anego. Anego, U voelt alsof deze regering u terugbrengt naar slavernij? Ja. Heeft u het gevoel dat deze regering u terugbrengt naar een soort van slavernij? Nee? Helemaal. Ja. Voorzien, de emancipatie leefkomt. Je 40 van feesten leefkomt. Ja. Maar nou, vast maar een tijdje In de viering. Ja. Wat is uw sana uw boskop ook op dit namens Pasidisi? Wel, wat zou ik zeggen dan? Jullie moeten het samen vieren. Gezellig zijn. Ja. Vrede. Dank u wel. En heeft u een fijne dag verder. Dank je wel. Yes, thank you. En zo heeft u het gehoord hier van de mensen. We zien een paar jongelingen hier zo hoor. En het is ook belangrijk voor ons om
met enkele jongelingen te praten. En we zien wat we zo, nou me wan you me wani. Kom te komen aan die. Papi, alles lekker? In de bezig het je lepje zo? Ja maar. Want het samen betekent keti koti you. Keti koti na afschaffing tot slavernij toch. Israël sabi, desma voor kota keti. Ja. De volk, desma nya de ontbering go. Sabi des dan no de na unewewe kota kochela godoro, survive godoro. Ja. Maar uno de ina pina sa de bedemoro. Ja. Maar keti koti you echt gewoon jullie mening tegen de assistema voor de witman comité de black people of tenminste in Suriname. Je ziet like keti koti of was aan het dangra hoe het. Gimme. Aketi koti er want mi witman ook de man druk me. Dat niet. Ja. Sere sabi ma. Mi ven ja kwe. De witman de man het mi kim fu mi se yere de man het druk ja. Ja. Ja maar want mi tenminste witman ook is mi druk. Ja. En wat vind je about dat eenheid onder de Blakkamanja in Suriname? Een eenheid. Ja, ade. De man na tapse allemaal. Alla se ade. Ja man. Alla se. Maar de leksa je boskop ook met jeugd. Na de man hoor de man eda wang de man go do law sani is sabi. A kondre ne drive maar dat no ataki go do law sani sabi to. Ma mek de man hoor de man srefa wan ko ni sabi to mek de man wuro kosuku de man moni de man set de man sani. In silent go you say sabi. Ja, en PS wat ik niet over. Na standaard toch. Je zit toch aan om hem tak moro toch. En je naam van straat je shabo week. Ja man. Echte. Standaard. 100. Ja maar hey love me brada. Ja maar sweetie. Zo meteen ik wou ja ook drinken wasani. En je hoort het hier ook de jongeren die aanwezig zijn hier zo in het partijcentrum. En het is heel goed geluid dat jongeren ik kon join een politieke partij NPS is geen promo hoor, maar het moet gezegd worden. Laten we snel even kijken hoe we hier kunnen pakken, want je begrijpt, ja, en je begrijpt het, de muziek. We zien hier geen onbekende hoor, de heer Budeke. Hoe gaat het met u? Ik kon bezinnen of ik kon met Prisiri? Prisiri, isabi, maar spasi, Prisiri. Ja. Helemaal. En aan elkaar tak mijn zorg, mijn visie, mijn dansen, maar voor de rest. Onder mooi. Ja, wat betekent Keti Koti voor u? Laten we het in de context van Suriname brengen. Ja. Keti Koti is een belangrijk onderdeel van de samenstelling van Suriname. Het heeft ten eerste de slaven, onze voorouders, vrijgemaakt. Maar het heeft ook de mogelijkheid gecreëerd dat anderen in dit land konden komen. En nu praten we van Suriname. Toen was het nog geen Suriname. Maar nu de mix van de Javaan, Creool, Hindustan, Chinees, allemaal zijn gekomen. Dat is de Surinamer geworden. Ja. De massa play racist is dan zo de mij Siribiete. Uiteindelijk waren we allemaal Dogla. We zijn nog eens Dogla. Ja. Inwendig zijn we allemaal Doglas. Want Migro, dan gaan wij bijvoorbeeld de Mandisi. Ja. Ugro, dan gaan de Mandati en we zijn families geworden. Ja. Mensen proberen ons uit elkaar te drijven van maar wat was Ranamang? Ja. Everywhere you go in the world, Ranamang. En die vraag die ik ga stellen, Aketi Koti echt of je vindt dat wanneer Aketi no Koti, weet je, afhankelijkheid DET, Isabi, hoe kijk jij naar die mening? Aketi Koti, maar wij zijn soms niet bewust hoe vrij en hoe sterk we zijn. Begrijp je? Wij maken elkaar nederig. Isabi de man bepot op in de kaas toch mee in Holland, mee in Suriname, allemaal graag Holland wang. Terwijl de man kijkt etiket. Wat is lekkerder? Die van Holland. Wij maken ons nederig. Maar als jij een nationalist en je loopt je kondre, dat je viert dat je een bepaald milibi. Dus Aketi Koti werken nou, maar ik kon nou dat bij me toeklap time in Aketi met me doen aan. Dan laat ik het toe. Maar en wat about moderne slavernij? Jij laat het toe. Jij laat het toe. Je bent niet verplicht. Laten we nog niet meer werken voor een baas. En die baas, dit zijn de regels, maar hij gaat buiten zijn regels. En hij bedreigt je, maar Yagi if you not doing. Dan laat jij het toe dat jij onderdrukt wordt. Want je weet, dit hoort niet tot mijn taken. Mag je het doen. Wat is uw boodschap naar de samenleving in verband met Keti Koti?
laten de samenleving bewust zijn dat wij voor onszelf bepalen. Aketi koti, anotide akoti na boelang akaba. We moeten bewust, het volk moet bewust zijn dat wij bepalen over onze toekomst, onze heden en onze toekomst. En dat is dan mijn boodschap aan de bevolking. Dat ze bewust zijn dat wij bepalen over ons heden en onze toekomst. Thank you meneer Budeke. U hebt het gehoord hier zo. Thank you. Laten we even kijken naar... Je ziet het hier zo, de mensen zijn aan het genieten. En Chico Chopokude ook toe erbij. Een heel leuke sfeer hoor. Het is middag en ik denk dat ze tot de avond gaan. En we gaan dus dan even nu kijken wie de bekende mensen zijn hier zo. En Asuma ook aan Iwan Tori. Laten we deze mevrouw even checken. Hier zo achter ons zien we die mensen met een heel mooie foto hier zo. Heel mooie foto. Goedendag. Je was je oma. Wanneer kara Anissa Jaso? Mr. Dave. Wat zei je? Mr. Dave. Miss Maneef. Mr. Dave. Oké, nice. Wat betekent Ketty Kotti voor u? Ketty Kotti no sweet jono. Akondre ne drai, santo ke kirunu, anga Brunswijk. Ja. Ukos no na money. Next time talking kwe, anga Brunswijk popo jammer. Ja. Thank you. Geniet u van de avond. Thank you. En u hoort het ook. Enkele mensen die... Ja. En enkele mensen en ook enkele, kijkt u hier ook een heel mooie pak. En u ziet het heel mooie pak. De kostuumcameraman heeft dit toe jaren, want dat is belangrijk. Want komt u maar mee. Laten we even kijken. We willen even met Sherwin praten. Want misschien niemand anders dan Sherwin hier. De heer Sherwin, hoe gaat het met u? Alles lekker als u even kunt meekomen? Alles lekker met u? Hoe was je dag vandaag? Wacht, dan komt u weer naar deze kant. Ja. Hoe is de dag precies verlopen? We zijn goed, positief. We zijn om 8 uur begonnen met een taktangi. En tussen 8 en 12 was er een culturele markt met allerlei gerechten en spullen, komt op serie alles. 12 tot 4 was er Surinaamse keukenpom, afingi-soep, pindasoep, alakondre-soep. We hebben moxalesi soorten, criollo kukru. En vanaf 4 uur gaan we dansen tot en met 9 uur. Oké, nice. En die Ketty Kotti, wat betekent die Ketty Kotti precies voor u? Een dag van bezinning en een dag van blijdschap. We zijn vrij. Onze voorouders hebben hard voor ons gewerkt, hard voor ons gestreden. We zijn vrij. We moeten beseffen dat we op een punt staan waarbij we het zelf moeten doen. Niemand gaat het voor ons doen, geen enkele andere bevolkingsgroep. We moeten het zelf doen. We moeten het ook vooral samen doen. En we mogen blij zijn dat we deze dag hebben, maar we moeten kijken naar de toekomst. Ja, ze zeggen ja, moderne slavernij. Ben je eens met die stelling? Nou, je kan het bekijken op een heleboel facetten. Heeft het te maken met de wereld naar Suriname of heeft het te maken met culturele groepen? Ik weet het niet. Wat ik wel weet, is dat niet iedereen dezelfde kansen krijgt. En vooral de groep van tot slaafgemaakten, die hebben het een beetje moeilijker. En daarom moeten ze meer hun uiterste best doen. Maar ik wil niet zo zwart-wit zeggen dat er nog sprake is van moderne slaverij. Het zal wel zo zijn, maar veel ligt ook aan onszelf. Ja, wat is uw boodschap naar de Surinaamse samenleving in verband met Ketty Kotti? Wacht, nog een vraag. De plakama onderling, aan eenheid D of aan eenheid D? Nee, we helpen elkaar niet zoveel. Maar ik denk dat het besef moet komen. We vinden nog steeds dat een Bosland-Kriool en een Stads-Kriool. Daar alvast moet die eenheid komen. Of Saramakkaners en Okaners. Het gaat ons nergens brengen.
Dus daar moet die eenheid, maar we moeten elkaar ook vooral beginnen te helpen. Wanneer iemand uit de achtergestelde buurt een plan indient bij rijke, zwarte mensen, moeten we ze niet wegsturen. We moeten ze helpen. Ja, want als we die helpen, als we die persoon helpen, dan hebben we misschien 4 of 5 mensen van dat gezin geholpen. Dat moet de gedachte zijn. We moeten meer helpen. En je boodschap, dat slaat? Mijn boodschap heeft niet alleen te maken met de dag van vandaag en de tot slaafgemaakte mensen. Mijn boodschap heeft vooral te maken met de Surinamers in dit land. Dat we elkaar gaan respecteren voor wat we zijn. Gaan respecteren voor wie we zijn. En dat we gezamenlijk alle zaken die ons kunnen scheiden aan de zijkant zetten. We hebben op dit moment, 2024, hebben we geen tijd meer om te gaan kijken, jij bent dat, jij bent dat. We zijn met z'n allen in een modderpoel. Met z'n allen moeten we dit land proberen op te bouwen. Dus ik hoop dat we een beetje respect voor elkaar krijgen en dat we gezamenlijk die toekomst ingaan. Hey, dankjewel Sherwin. Oké, en u hebt het gehoord hier van de heer Sherwin. En u ziet de mensen zijn lekker aan het genieten. Ja, de mensen zijn lekker aan het genieten hier zo. Anders dan de heer Atompai en hij is een van de mensen eigenlijk aan mijn harde jongeren, de heer Atompai. De heer Atompai, hoe gaat het met uw Cultuur TV? Ik was net bezig met mijn intro. Bitak Amasa en hard, laten we een beetje meer naar achteren. Amasa en harde jongeren in NPS. Is dat zo? In NPS nog voor heel landelijk bezig. Ja. Ja toch? Ja, maar jij trekt de jongeren naar de NPS toe. Ja toch, dus landelijk trekken we naar de NPS toe. Ja, maar je ziet negro? Kijk, we kunnen niet alleen zeggen agro, we moeten ook voor agro, begrijp je? Ja. En we moeten blijven werken tot de verkiezingen en ook na de verkiezingen. Ja, Atompai, wat betekent 1 juli voor u? Keti Koti. Dus luister, ik wil eigenlijk niet over 1 juli praten, want het maakt me emotioneel, toch? Maar het is de realiteit, we moeten gaan. Ik hoef niet uit te wijden, maar we weten allemaal wat het is. Ja. Ja. En heeft u het gevoel dat Aketi Koti echt niet uno? Want je hebt de meningen zijn verdeeld. Ramai Takia, Aketi no Koti ete gisranang, want afhankelijkheid ete moderne slavernij. Wat is je mening daarop? Zwaar ja. Aketi Koti fysiek is habitueel, maar de jury Aketi de ete. Je ziet het toch, de major scoren naar Bakassi. Tak desman om a scoren. Ja, dat is een van de dingen die je gelezen hebt. Tak desman om a kiezen scoren. En die nog kiezen scoren dat je ziet op alles aan je gaat. If je vergelijkt naar de ontwikkelingslanden, if je kijkt Afrika, naar Azië, dan is je verschillende soort steden maar een charugo. De man wil leren visie, de man wil visie. Begrijpt u? En dat zijn belangrijke dingen. En dat is ook dat zij me kiezen die NPS, begrijpt u? Je ziet zelf als sfeer vast aan dit, dat is mooi, rustig, netjes, georganiseerd, begrijpt u? Bepaalde president fetiek badisi dati. Maar
we believe, we geloven dat het wel goed komt. Ja, we hebben eigenlijk dat waarover je daarnet had, praten we dus dan over gelijke kansen. Is het iets dat moeilijk door te breken is? Kijk, het is niet door te breken, maar de politici, de man in Borges nog boem. We zijn toch corrupt in Suriname. En ieder denkt te veel aan zichzelf. En niemand denkt aan het algemeen belang. En dat maakt dat het moeilijk is voor ons als land om door te breken. We moeten gaan begrijpen, minder hebzuchtig zijn, harder gaan werken. Want je mag wel veel willen hebben, maar dan moet je willen werken. Ja. Dat zijn de belangrijkste dingen als je kijkt naar mensen als meneer Venetiaan toen en dergelijke. Die mensen waren... Is hij hier? Is hij hier? Nee, ik heb hem niet gezien, maar ik zag een foto van hem en die anderen. Die mensen waren leiders. Ja. Begrijp je? Die mensen hebben het land opgetrokken naar een bepaalde hoogte. En u ziet zelf waar het land was en waar het nu is. U ziet zelf dat de mensen die het tot de dag van vandaag hebben genomen, die waren Manchari. Dus wij zijn genoodzaakt om het weer te nemen. Ja, en te weten about de eenheid onder de Negroïde ras hier in Suriname. Want ja, zo apanya echt mensen van het binnenland, in het binnenland, je hebt Saramakaners, Oukaners, je hebt Fotoning Rebaka. Eenheid de zoek of je taka eenheid de? Eenheid, alleen in tijd van nood zijn we één. Begrijpt u? Maar wanneer het goed gaat, dat zoet zelf, u hoort het toch? De maar bewust proberen ze ons te verdelen. Maar niet, bewust, omdat het komt een voordeel van de leiders. Begrijpt u? Niet een voordeel van de mensen. Maar ik kan niet praten over verschillende zwarte mensen. Ik bedoel van Blakaman, Stranaman naar Stranaman. En zo heb ik ook altijd leiding gegeven. Bij de politiebond heb je alle soorten mensen. Begrijpt u? En dat is wat wij ook onder leiding van de voorzitter bij de NPS gaan doen. Dat de NPS tot een echte nationale partij maken voor alle Surinamers. Ja. Nee, denk je, wat is je boodschap tot slot? Nou, mijn boodschap is hard werken, studeren en geloven. Begrijpt u? Maar zonder deze dingen haal je het niet. Hoe goed je ook bent geschoold, maar als je niet hard werkt, lukt het niet. Hoe hard je ook werkt, als je niet wil blijven studeren of trainingen blijven volgen, lukt het ook niet. Begrijpt u? Dus het zijn zaken die hand in hand gaan. En niet te vergelijken, niet te vergeten vertrouwen. Dat zijn belangrijke zaken. Duidelijke taal van de heer Milano. Atompai, succes in je verdere carrière. U hebt het gehoord hier zo. Laten we even kijken wie we nog hier kunnen pakken. Om even met ze te praten. We hebben de heer Atompai gehad. We hebben de heer Sherwin gehad. We hebben gesproken met de heer Budeke. En ik kijk even rond als ik nog enkele mensen zie. En u ziet hier zo de mensen met hun mooie kotos. Goedemiddag. U begint je hoofd te schudden in interviews. Maar uw kostuum is heel mooi hoor. Complimenten. En dit is Suriname, hè? Een deel van Suriname, want we zijn multi-etnisch. Zoals u ziet, alla de mooi koto, de anisas. Dat hoort ook erbij. Ja, goedendag mevrouw. En u ziet het hier zo heel mooi. En dit is een speciale dag hoor. Je ziet het niet zo vaak, vandaar dat we zeggen we komen een beetje op pad om met de mensen te praten. Ik zie een mevrouw hier zo. Goedendag mevrouw, mag ik u even storen? Ik vind uw kostuum heel mooi. Wat staat erop? Kitty Kotti? Wang Sweetie Kitty Kotti. Ja, dat staat erop. Het komt niet zo vaak voor dat je ziet de jongeren in Koto. Hoe komt dat? Misschien hebben ze het niet of ze vinden het niet hun stijl. Ja. Maar het is je cultuur toch? Om Chara-cultuur bedoren toch? Dat moet dan geleerd worden. Hè? Ja. En denkt u dat dat moeizaam gaat? Nou ja, het ligt eraan. En, de ouders moeten ze een beetje leren. Kijk, als de ouders er niet echt in zijn, dan is het ook minder bij de jongeren. Ja, want je ziet het hoor. Kijk, bijvoorbeeld je hebt die kotodansies, toch als iemand jarig is, dan zie je wel dat de jongeren qua straat die go bij. Maar jullie in de stad,
Gers de Shen Verde en Sani. Ja, ik weet het niet, misschien. Ja. Wat betekent Kitty Kotti voor u? Wat zegt u? Wat betekent Kitty Kotti voor u? Kitty Kotti, heel veel. Dat we bevrijd zijn van de slavernij. Dat het niet meer moet gebeuren. Ja. Maar het lijkt of we een beetje nog erin zitten. Ja, want dat zou mijn next question zijn. Dus u voelt het in elkaar een moderne slavernij. Ja, zo'n beetje. Ja. Zo'n beetje. Is het moeilijk weg te werken? Nou, het ligt aan jezelf. Het ligt aan jezelf. Krakaje je nog? Ja. Is goed dan, dank u. En u hebt het hier gehoord van, ik zie, wij zijn Kulturu TV. Internationaal zijn we dus dan te volgen in Europa, Suriname, overal, helemaal in Afghanistan. Hoe gaat het met u? Alles rustig? Prima. U geniet van de dag? Jawel, ja. Wat betekent Kitty Kotti voor u? Nou, heel veel. En Kitty Kotti, Kotti echt. Kotti? Mijn actie van Kotti echt. Dus dat is eigenlijk mijn standaardvraag hoor. Dat bepaalde is maar even niet dat Kitty Kotti, Kitty no Kotti echt hier we vieren. Katibo het. Natuurlijk, dat is een soort Safri Katibo maar de. Wansani, het is geen of discriminatie of dit en zo. Maar Afro-Surinamers, Uwichi. Ja. Het is tijd om wakker te worden. Juist. Wiki Kisuserefi. Ja, Kisuserefi. Die seko eisan, die se weta baka nama. Want dana zo. Open your eyes. Ja. Opo eye. Opo eye. Dankjewel. Eigenlijk is dat uw boodschap, hè? Ja. Opo eye uno sri moro en omus de wang. Eén vuist in hem tak, jij bent Douglas, jij bent dat, jij bent half dit, half dat. We zijn allemaal één. Al heb je een witte moeder of een witte vader van een Hindustaanse moeder. We zijn allemaal één, we zijn allemaal Surinamers. Yes, thank you. En u hebt het gehoord, de boodschap hier. Ik denk dat we zo meteen. Ja, zo meteen. Ja, je moet gewoon op YouTube, dan gaat hij op Kulturu TV, dan gaat hij het zien. Yes, en we zien hier, ik zie geen bekende mensen meer zozeer. Ja, ik word daar zo. Yes, ik word daar gewenkt, maar die mevrouw zegt andere keer, kom maar de jongeren hier, want de jongeren moest op mijn voice ook doen, toch? Dat is belangrijk voor ons, dat de jongeren moest op mijn voice. En we zien de jongeren hier zo, kogo naar Kruja zo. Heren, alles rustig met jullie. Kulturu TV, Uwansafa, jongeren. Look at them, long way, Allah them, long way. Hey, mag je NPS share? Hey, dat mag long way. Hey, look at them, more flexie man. Papi, alles lekker? Alles lekker. Lekker. Ja. Hey, sa Kitty Kotti betekent giyo yung. Kom je maar tegen jullie met de spang. Va de spang. Omdat we dat Barcelona buiktasje. Barcelona buiktasje versta we toch? Ieder pemde. Ja. Bere bari. Soy versta me werkelijk. No kori. No. Kitty Kotti nou. Ja. Kitty Kotti nou. Ja. En u ziet het hier zo. En dit heb je soms hoor. Ik denk dat de jongeren nog een beetje gevormd moeten worden. Van wat kan je brada? Kan u contact dan aan jou? PVV U20. Kitty Kotti. Bezinnen, wat betekent dat voor u? Maar bij daar Katibo. Isabi, wiki mante identicatori? Niet echt, Dus voor jou is het een voorbij gepasseerd station? Ja, dat is zeggen, ja. Ja. Wat vind je van de eenheid onder de Afro-Surinamers in Suriname, de Blakama onderling? Je vindt dat eenheid dit? Boy, wat ik zie, hij valt weg even, maar ik kom elkaar, ja. Je joint de NPS, je ziet de NPS sterk terugkomen? Boy, ja, misschien. Je hebt wel een lekker gevoel? Ja, toch wel. Met geloof in, denk ik. Ja. Hey, normaal, lobby respect, my brother. Yes, ik denk dat... laten we even nog rondkijken wie we kunnen zien. Ik denk niet dat er... Je mijn prikkie nou? Je nou een prikkie? Nee. Het is duidelijk. En ik denk dat we het interview zullen beëindigen. En u ziet het hier. Ik ben hier zo weer met cameraman Patrick Enting. En je ziet cameraman is het Orshi.
Dus laten we hopen dat hij bij ons blijft. Hij is nu eigenlijk een kind of part-time, maar ik werk prettig met hem, moet ik vertellen. Maar u ziet het weer, mede namens Musi Issa hebben we een aantal tenues gekregen waarbij we in beeld kunnen zijn met ons mooi tenue. En u ziet het hier zo, dit kunt u allemaal gaan bezichtigen bij Musi Issa. Weliswaar is vandaag zondag, ze zijn gesloten, maar je hebt nog maandag. Morgen is Kitty Kotti, dinsdag. Neemt u even een kijkje. Gaat u kijken naar wat lekker kostuum. Waarom? Omdat soms sta je weer in Sandisi. Dan krijg je alle shine. Dus heb je weer aan allemaal actie. Asani mooi. En dat is eigenlijk ons product. Surinamers maken het. Je hebt ook enkele die geïmporteerd worden. En niet te vergeten, ze hebben ook een warenhuis waar u dus kunt gaan kijken. Alles wat u nodig heeft in uw huis. Mede namens Patrick zeg ik u, until the next time. We zijn later even dan, volgens mij is er een fakkelloop. We zullen dan een verslag voor u brengen. Morgen zijn we in de stad Kitty Kotti om te vragen naar enkele reacties weer. En ik denk dat we hem dan zo in de avonduren morgen afsluiten. Alstens Rayong is signing out and until the next time. Una de Westranamang, vaderland, Suriname is je vaderland. Talk about Suriname, Fostes Renan Trangala Cotodansi, di frente Ruto e Barroco, Condre Jereno, complici tapu Fostel Fasi, tapu son de 28 juli 2024. Boskopu, voor productie Jacinta Derby, dansi con tabunare di mata, complici na tapu Fostel Fasi, Masrandino Burnett na verjaar osa kuku Magda, Bokupu, big time. Patrick Laurens voor Slimpri City, Biggie Popu, Bas Berg en Friends, Sweet Thing, Corona Band. Bemoei u niet met mij. Roodbazijn voor Sweet Firi, Nangasang Rabu. Een product show voor mij zijn holband uit Suriname, Nangasisa, onder één hoed bij Emhart Kills. Suma ik kies u een Granny Award voor die vriend die route. Ello, 2:30 Bacadina, we beginnen 3:30 tegen met 1:30 Moesombla. In Zalen Centrum, Sunrise, Alvanistraat 150 Rotterdam. Voorverkoop voor Karta, Missie Helen Kastelen, Rotterdam 06 141 587 03. Early Bird met bus, Missie Helene Bustamante Amsterdam 06 835 360 87. Nanga den brada nanga sisa voor die vriend die route. Early Bird €20,50, Bagadati €30,80, Itusma €57,80, Idem Bigisma 60 plus €25,80, Nanga UID. Voor meer informatie kunt u bellen of appen naar die vriend die route 06 194 86490. Notana also, Bikasi, you ogo missie. Zondag 28 juli middag, Sunrise Rotterdam, Galvanistraat 150, Aspie Green.